Drachten. Oh, ik nog. Ik ren je naast. Jawel, nou moet ik net vergissen, hè. Voordat ik Joop zei, nee, Berend. Berend Mink van de hele mannen uit Drachten. Ja, toch? Ja, klopt precies. Nou ja, wie is net het eerste, maar best wel een beetje tevreden, Jood? Ja, wel lekker zield, maar net geen goede uitslag. Nee. Maar ik vond wel, maar die windkracht, Ja, 5. zeker. Ja, Ik vind het wat mooiste Ja. scootsersielen, doe net? ja, ik ook. Want het gaat En zo mooi vooral omdat scheef. ze sterk is. Is zo sterk, dan vind ik dat prachtig. Ja. Ja. Maar wat gist morgen dan? Ziel in Langwaar. Ja, dat weet ik. Daar ken ik echt in, hè? Oké. Ja, ik volg je het scootsersielen, hè? En dan staan we nog een reprise-deling in het dorp, midden in het dorp, op het podium. Ja, dat is dat ik een groot feest heb, Jut. Ja, Ja, dat is mijn eerste keer in Langwaar. nou, dat is hartstikke leuk. Maar dat is dus nou naar de vrienden. Ik ben even zeggen, gaan we eens zeggen. Maar het is wel leuk, want juist zie ik dus maar in Heide gehoord. Oké. En dan ga ik, toen op een gegeven moment, toen kwam je in Del. Ja? En toen zei ik, nou meneer Mink, dan mag jou even verslag Ja. gaan, hè? Ja. En toen zei ik, je zit een trotse heid. Toen zei Ja. hij, nee, Grutsk. Ja. Grutsk. Ja, wij herkennen hem wel, heet Petje op. Ja, Ja. dus Nee, dit hartstikke wie leuk. beren gezellig. Ja, ja. Maar Berend, ik wil hier nog even een hele protte succes wensen de komende dagen. Ja. En waar wie treffen we elkaar weer. Ja, nou, maar ik vind het dankjewel. zo leuk dat ik die even tref. Nou, super. Succes. Dat nog een keer. Ik ga de andere kant op. Ja. Maar tegen dank. Oké. Hey, hoi. Hoi. Ben je ook aan het vlaggen? Ja, ik ben ook aan het vloggen. Ja, ik Ben ook. je ook aan het vloggen? Nou, Ja. wat leuk, de vloggen met de jaren. Ja. De vloggen met de jaren. Jazeker. Nou, Mag wat het net, mag het leuk. net. Daar gaat er. Berend Mink. Van de hele mannen.